Al die opdrachten. Nou, het slag het aardig om je een verhaal te vertellen, hè? Oh, je hebt schiet op in. Een keuteltje op zaken. Oh nee, oh nee, oh! Had het beet? Susa? Mariaan, ja! Goedemorgen. En naar je dij en naar je vlag. Best wel duizelig? Nog even terugrennen, jongen. Van Joet, op de planning. Marianne komt je samen met Silke en Aant en Jente en Ilse. Ja, die kom hier, kom eens bij me. Kom. Hallo. Zijn ze goed? Nee. Hoi. Die komen hier samen. Die gaan een mooi badje natuurlijk en we gaan lekker koffie drinken, maar Marianne en ik zullen over net al te lange tijd zullen we meiden aan een t-shirt top. Top. Zullen we meiden aan een t-shirt on tour en dat is een soort babbeltocht. En dat is mijn oude auto's en dan krijg je al je opdrachten en nou ja, geen idee. Hey, wacht. Nee, doe mij eens net mij. Nee, ik ga met Marianne together. Nee, maar wat hem. Oh, ben ik was heren. Oh. Handje? Kom, voel stom. Ik zal je springen met zaken, hé. Met zaken springen. Go. Nou ja, in ieder geval een soort badeltocht, zeg maar. Al die opdrachten. Nou, het slag het aardig om je een verhaal te vertellen, hè? Die 2 handels van mij. Nou, we zien Joet en Bielke komen om te zeggen van, hé, wat hebben we al hier nodig? Wat moet er nog komen? Ja, dat het echt een beetje kamperen is met mijn tentje en dat soort dingen. Nou, ik ben nou inmiddels een beetje gewend. Op vakantie natuurlijk, de glamping. Dit wordt wel wat oors, maar ja, ik ben heel benieuwd. We gaan in de kever van Sikke en Marianne. Marianne hier in die had op de zijkant, de kever is een beetje in dat leger green, dat oud green. En op de zijkant is er in retro-style, ben er van die soort bamgirls, een beetje van die vrouwje schilderen. Een blonde, nou ik, en een brunette, Marianne. Dus dat is wel heel cool. Nou, die laat je hem natuurlijk dan wel even zien, want we nemen je hem natuurlijk mee op de badeltocht, de t-shirt kantoor. Nou, en we woonden zelf ook wel een beetje in die sfeer, want nou ja, het is ook een beetje, maar is ook een thema, een beetje betinken en originaliteitsprijs, dat soort dingen. Dus we zijn weer maar al dus best aan. Dus we gaan echt een beetje in de jaren 40, 50 stijl, army stijl. Nou, we gaan beide wel een prutte klingen in die sfeer, omdat we natuurlijk in de rockabilly zien, dus dat is jaren 40, 50. Dus we hebben wat, maar misschien dat we nog wat van die overalls bestellen, zo nog van die lekkere vliegeniersjassen. Het krijgt koud weer, jongens. Yes. Yes? Sure. Oh, die yes. Ja. Nou ja, dus aansneven shit. En wat voor eten wil je mij gaan matten? Want er is ergens een keer een bijtleuk en een keer een barbecue. Maar voor de rest met zichzelf. Dus Sa, wat moest toen nog vertellen? Ik wil nog vertellen. Of zaken wat ik wil vertellen. Maar smee hem pakken, want dat was shit. Kom maar naar zaken. De zaken wil wat vertellen. Vertellen. Zaken wil wat vertellen. Oh, Gillian. Nou, doe maar nice staan dan. Wat zien beet. Vertel maar. Ik wil wat om mijn vreetje. Ja. Wat voor eten heb met mij dan? Ja, dat waren in bepalen, dat weet men dan net. Hier net doe ik sowieso. Iets wat makkelijk kleer te maken. Ja, en dan kan misschien ik had misschien een idee. Dan maakt men dan wel naar de Ikea, maar misschien een mini koelkastje. Om het koud te houden. Nou, misschien ik denk dat is toch te grut, maar misschien een koelboxkast. Ja, en wat is shit. En al iets gas van nu, een pitje of zo, dat we iets warmheidje kennen. Ja. En misschien wat bal en wat smartel. Ja, maar is shit. Marianne moet bedoelen, die is er vaker rond. Nou ja, dat is een beetje het idee. Dus ik ben heel benieuwd. Nee, mem gaat net springen, schat. Vindt mem net zo leuk? Vind je het wel leuk? Ja. En ze had heel goed van de zonnebak. Zonnebak is ook leuk, hè? Kan mijn man ook wel wat spul in doen? Kan je man ook wel een badje met trailing? Maar dan zijn je hut zonne. Nou, dan maakt je het een beetje los. Zullen we dat eens even fixen? Ja. Ja, door. Wie maakt je de zonnebak even startkleden?
Zonbak. Zonbak. Zullen we naar de zonbak komen? Nou, ze kinderen alweer wat met boordje, toch? Tje, dit is het. Nou, heel skof net met de zonbak boord, jong. Tje, dit is er. Maakt het mooi vlak. Moet je een beetje naar beneden nog drukken, denk ik. Of kan dat nou? Kan dan een tikje naar beneden, denk ik. Of kan dat nou? Ja, mam. Oh, een ijsko. Lekker. Shit, kan ik nog wat bovenop, hè? Is die er ook nog bovenop zetten? Ho, mem. Oh, die is even wat stikken. Shit. Nee, ik weet het niet. Tada. Hou je net. Hier is ook nog een oren. Die. Ijsko. Mammy, ik heb nog een oplossing om het vlak te maken. Oh, alles achteruit scoren. Ja, dat paard ik maar de kraan. Maar dan maak je Oh, er zit een licht slakje in. Zie jongens. Wat is een slak? Heel iets mini slakjes. Zie. Oh, ik is mijn rietpakkers uit. Oh, wat zie je nou? Tje. Slakje. Wat moet een wilde zien? Tje. Zo. Zie dat zien holtje? Ja. Slak. Doe maar in de bosjes. Nee. Was morgen? Ja. Tje, je kroept. Ja. Zie je bij de slak? Waar dit? Tje, je liet al... Oh, je hebt skieten op me. Tje. Je hebt skieten Een op... keuteltje op zaken. Mag ik het er al pakken? Zeg dat maar voor die? Ja, je hebt skieten op me. Ja, voor het al. Oh, tje, je bloot ook mooi kroepen. Op mijn hand. Die gaat zo rondje. Dus zie je bij de slak heel nou. Wat zei je? IJsko. Oh, lekker. En waar zit er hier boven? Niemand. Niemand? Net Ian? Boe. Hoi. Oh nee. Oh. Wat doen ze, Ilse? Silke is er. Wat het mooi met zaken. En je maar al je mooi boeten. We zijn boetjes in Ilse? We hebben de oren. We hebben de oren. Wil je mij? Ja. Kom maar. Zullen we de oren in op zien? Hey, Jente en Ildau. Dat is Aant. Nee. Is Aant boeten? Ja. Is Aant eens op ziekje? Oh ja, hier is maar de kraan. Hallo. Hoi Aant. Is het maar de kraan? Ja. Is het aan het graven? Ja. Cool. Nou, en Marianne en ik zullen eens even een listje maken wat we al hier hebben, Marianne. Hè? Want dan doe wist het misschien wat beter. Wat gaan we nou precies doen? Ja, 4 dagen. jouw dagen, voort, puzzelrit, in een auto. Meisje twaan, in een tent. Ja, dat wordt fantastisch. Met een hele uitdaging. Bedankt Marianne. Van de vriendin was het haar, hè? We zijn van, wie met de Joen nog maar even naar de Decathlon. Ja. We zullen misschien een tentje van Fakkelinen, maar nou ja, Decathlon had ook van die opsmietentjes. We zijn even zien en even matrassen lezen. Even zien hoe dat lijkt. Testen. Even testen. Allebei mooi, maar dat wordt heel gezellig. Dus dat gaan we Joen even doen. Maar voor nu even een listje maatje waar we nog... we hebben een beetje in die legerstijl, hè? Hier een 40, 50 legerstijl. Nou, ik zei, we hebben wat klein in die stijl. Dus dat scheelt weer. Billy Clean. Ja. Ja, met misschien een coolboxje zijn we. Maar we hebben een heel iets wijntje. Heel cool, maar net heel grut. Maar Marianne, haar man, zeker aan te gieten, maar die had eventueel nog echt nog wat rond te zijn. Zo, hè? Dat is met goed komen. Ja, zelfs een barbecue op het dak, dus ik kan niet verder met eten. Tje, lekker. Ja, nou, we zullen even een listje, maatje. En nou ja, van de jongens hebben we dus even matrassen en tenten testen. Maar dit is het keppeltje. Wish us luck. Oké. Much later. Nou, Marianne en ik gaan het listje clear. We zullen nog even naar de Decathlon dus even om te testen. Ik ben heel benieuwd. Wat heb je al hier bij hoor? Het is de heatboeten, denk ik. Warm boeten? Is het warm boeten? Dat is een Ildo. Aant is nog steeds. Die zit nog op hetzelfde plak. Oh, hier. Hoi. Hey Aant. Lukt het? Mooi jongen. Nou ja, we zullen dus nog even matrassen testen. Nou ja, neem ik je wel even mee. Ik ben benieuwd. Oh, bah. Jammer. Jammer om hem. Oké. Nou, Ildo die had van een midje een gat in de dij slipt. En ik ga lekker boppen bij de airco boekje lezen. En ik ga nog wat spul besteld voor Teacher Kantoor. Wat dingen die we nog nodig gaan. En zaken, wat gaat je vanmiddag doen? Niks. Helemaal niks? Jawel. Oh, vertel eens Ik ben even. naar het zwembad geweest. In Gietjerk, toch? Ja.
En hier is ook nog een troffen. Waar trof is daar? Bente. Bente, de liefde van zijn leven, die troffen daar. Wat leuk. Gaan we het mooi hoor? Ja. Lekker warm om te zwemmen, jongen. Ja, ik ga dus lekker bij de airco-lijn. Heerlijk. We zullen nou op naar de Decathlon. Marianne en de band en Sikke aan komen direct. We zullen even wat spul hebben van Teacher Kantoor. Dus even wat tenten bezienen en testen en banden testen, dat soort dingen. Kom, Sjaak. Kom maar, jullie. Een fiets. Nee, ik kan net een fiets naar jou, hoor. Dat kan niet. Wat? We zijn jullie oud. Zullen we eens zien wat hier even leuks gaat? Zo'n kano is ook wel cool, hè? Het is maar met z'n tweeën niet zitten. Dan mag je krijg ze roeien een beetje. Wat doen we Rolf Jan in haar? Ja, wel leuk, hè? Nou, zou je hier dat Marianne die hier al binnen. Klimmen. Marianne had gelukkig hek hier. Ik vertelde Krek dat ik de hele beetje bij de airco-lijn ga. Ja? Dat is hier. Maar wat een keuze, jong. Keuze. Maar vooral die haar die het snel opstuurt en die het snel daarin op gaat klapsen. Die? Doet het die? Test eens even. Hoe lijkt dat? Lijkt die wel lekker? Ja. Oh, aantesten hier even. Ho. Ik is net die steen aan. Ho, ja. Zei iets. Ja, kom erop. Ga je hem dus zoiets zacht? Je hem lezen apart van elkaar. Als ze lezen ik naar hier onder die tek, is het gries, mijn jongen. Ze sleepsack, ja. Dit is al een mooi tentje trouwens. Likje. Weet niet, maar die. Nee, hoeft net. Ja, geen goede investering van mij. Een mooi ding. Ja, nee, maar met een matje. Maar met de matjes, ja. Maar we hebben de matjes testen. Ja. Zullen we zien wat voor tent dat ze daar nog hier? Ja. Wat dat dan weer? Maar we besluiten, dat is lastig. Het is te volle keuze. Dat kan mijn Holland net zo goed doen, hoor. Maar gelukkig is Marianne er. Die kent de terugslag weer. Oh, dat is wel echt een lekkere, ja. En die blaast zich dan zelf op, zeg maar. Ja. Dit is een goed zwart trouwens, je bent. Goed, Schuster tentje. Oh, je bent al op het matrassen testen. En welke lijkt het lekkerst, zaken? Ja, er is gewoon lucht bij. Al de rest. Nee, die is Ja. Jerry die is. Ja. Dat is een model. Ja. Die is wel fijn, hè? Dat is weer diezelfde dan, hè? Die had ze bovenop, denk ik, of nee? Of nee? Volgens mij bovenop een veldbed, dus waar. Oh, zo doen ze dat. Ja. Oh, daar is echt een lattenbodem. Ja. Ja, dat is wel heel luxe. Ah, dit is wel een fijn matrasje, ja. Daar is echt een matrasidee. Oh jongens. Ze maakt je dus net makkelijk. En dan moest ik naar zo'n sleepsack ding, toch? Ja. Dat is kind de warmste te wijzen. Deze? Ah, Jelke. Synthetisch. Ja. Ja, dan moest je even zo'n zacht, zeg maar. Dat is katoen. Ja, er zit wel wat in dubio welke, maar we nou Ja. wat is handig. Nou, Jelke had wondboeien, dus dat hoeft dan bij mij. Nou, we zullen ze even berieden. Ik let het je in bed. Hoi, ik ben Jemma Sjulke. Daar ben ik snorkelspul, zwemspul, zwem. En, zie wat ik zo leuk vind, zit ik eens aan een balzak waar ik beet. Zie je zo? Dus er kan ingooien. En, verder, je begint een beetje met fitness. Oh ja, we mogen naar je schoentjes. Toch? Nee, gameschool. Ik haal naar je skins. Oh, oké. Even zien. Maat 32, dat past me misschien nog wel. Denk je dat? 32. 38, 34. Ik denk ook een mooie roze Nike past me. Het is van ze. Dit is al een... Mijn fieters, hè? Maar voor mij gaan ze net iets met klitterbouwen. Oh.
Maar we hebben zaken met nog naar je Gamescom gaan. Dat wordt met de lid. En Silke moest ook Gamescom gaan nog te verskwallen. Maar waar neem je weer... Doe hast al gewoon. Even zien wat Silke het zitske verschoon had. Maar wie kan wel even zaken? Hast je dan met fietsen of klittenbaan, Silke? Fietsen. Kun je zelf fietsen? Klittenbaan. Ja, dat is wat handiger, denk ik. Ik vind deze kleur wel heel cool, is toch haast zaken. Ja. Oh, wauw. Wow, Oh, vet. beetje roze. Misschien ben je direct weer in die maat zaken, maar waar is je? Wat het kampeerspul inhoudt, er is niet op variërt. Dus dat is wel sneu. Nou, we mogen misschien ook de tent van vakken verbroeken. Dus ik denk dat we zo nog een testen meer. Kom maar. Rennen. Oh ja, maar alleen weer op hun plak, jongens. En ja, matrasjes ben dus ook net op voor. We hebben wel wat tests, dus we zijn een keer altijd online bestellen. Oh jee. Oh nee. Maar ja, ik leer het alleen nog hun. Ik heb wel een sleepsack thuis, maar hun zoeken nog een om sleepsack. Net in schoen of zit ik hier? Nee, dat is ook geen klitterman. Dat is al je fietsers, denk ik. Dus, zullen we even verder zien ergens zoals nog? Maar dan mag dit misschien ook een beetje oproepen, wat denkst? Ja. Ja, denk ik ook. Deze touwtjes. Doen we die net? Deze touwtjes wiegen al los. Ja, dat hindert niks dat het los is, maar het moet al even netjes staan, toch? Wie kind zou je net achterlaten. Dat is een beetje net oké. Met hem helpt hij. Ik vind ze wel mooi zaken, die blauwe, maar dat is net handig. Maar hier verderop ben van ik nog wel schoon. Echt? Ja. Zullen we eens even zien? Oh, dat is een beetje wel cool, hè? Dit is wel een soort slitterboom, maar toch fietser, hè? Zullen we het wachten? Hoor ik even pas, even zien dat dit lekker zit. Oh, dat is wel cool, toch? Ja. Maar is nog even 40, is nog horen kleuren, dus is mooi, maar deze maat is wel goed. Hij is ook nog reed, blauw. Dit is ook wel leuk, hè? Oh, dit is weer mijn gewoon fietsen, dat is niet handig, hè? Nee, ik wil gewoon deze fietsen. Die wil het zaken? Ja. Ja? Nou. En dat touwtje. Nou, maar ja, ik ken naast het dus wel. Ik vind het cool. Wie nemen ze mij? Straks al een haar. Nee, dit is van in de zaal, maar het is net goed nog. Oh, Hilda, waar is toe, hè? Die wat Jiblio die van die vrouw. Met die maar. Zo. Dan zitten we zeker aan. Marianne, waarop zit je? Kom maar, Silke, zaken. Kom hier. Kun je zo wel rennen zaken? Je touwtje is heel strekbaar, ja? Ja, nou kom. Strekbaar. Dus ik kan Zeker wie hem heet men weer op, Silke. Ik vind die nek heel cool, ja? Wauw. Bye, nee. Hallo, chickie. Nou, wie gaan weer, kom. Boom. Heel gevaarlijk hoekje dit. Dat is een basketbal even. Terik, vind je het leuk, hè? Ik wist wel een basketbal hier. Oh. Pekkies, pekkies. Kom, joh. Gaan we naar Marianne. Ik kom je nooit weer waar, jongens. Kom. Oproem je. Kom. Tegen je geen waters halen, joh. Hilda, nee. Nee, jongen. Jongens. Nee. Nee. Go. Zaken oproepen. Yes. Nou, ik ga ze al hier. Kom maar. Nee, Hilda, nee. Toe, go. Waar is Marianne? Zit je Marianne op? Schoon. Zeker aan Marianne haar sleepzakken. De rest gaan we bestellen. En we zullen in de tent voor vakken uittesten. En ik geloof dat allebei een nieuwe fiets willen. Het is een duur aan geleden hier, Marianne. Auw. Ze kent al. Ja, dus Wauw. Dat is toch goed fietsen? zo'n ding had ze Hey, Aant. dat ik mooi weet zo. Sam had Rolf Jannek gewoon toch zaken? Precies die, toch? En skateboarden en steppen. Van alle markten dus. Ja, dat is toch een steppen. Ja. Is de bie? Nou, maar stoer even schenken. Is toch ook nog? Wauw. Nou, is nou beter steppen. Probeer die nou eens. Dat is beter, toch? Die is leuk. Pak aan de kant? Oké. Even betalen. Ja, dan ga je dat betalen. Ja, kom maar, help me hem. Hoe doe je erin? Wie? Ja, dan was het heel lang voor een werk bij hem. Hey. Grapje natuurlijk. Zo.
Die? Mij toetsen? Of maak ik nog wat eraan? Ook Een kaartnummer in. Oh. Een bondje mij. Ja, ben we compleet? Ja, een bondje neem maar in mij aan. Dan er iets mij. Ja? Hilde, moet ik maar uit, hè? Zit het eruit? Ja. Ja. Go, zaak. Hopla. Hij komt bij Is deze. er eens Marcel? Zulke erin naar beneden te staan. Kom. Hey, mijn mammy. Hallie, mijn mammy. Ja, kom. Dus de trap gaat automatisch. Jij hem hoe net erin, ja? Hallo. En dan kom je hier aan, ik dan prutje, ik denk. Zie je dat hier Marianne komt? Roep maar Marianne. Ja. Yay, compleet. Was dat? Ja, kijk eruit. Ja, kijk eruit. Nou, we gaan alleen nog squad van die gymnastiekje. En we zoeken normaal je kampeerspul. Het heeft wat oors worden, hè? Hun haken. Ja, zeker aan de Marianne bij een sleepzak. Die had me gelukkig wel. Maar alle tenten weer niet verkocht. Alle matrassen weer niet verkocht. Dus, nou ja, matrasjes gaan we bestellen. En tenten, wie weten welke we op zich wel leuk vinden. Ik zei, wat leuk, meidje, iets wat zuster hier. Maar we mogen echt vakantie tent uitproberen. Dus we zijn dan bezieken we die eerst uit en mocht dat bevallen, dan is dat echt goed. Dan hoef ik net onnodig onkosten te maken natuurlijk. Je wordt eerst binnen Marianne in de band bij thuiswest. Hebben we een mooi barten. Tje. Blitsen. Oh, dat was even thuis leven, ja. Kijk precies in. Daar zit het lijntje. Oh, maar dat steken in de maag, toch? Nou ja, die hebben we vanmiddag een listje maken waar je gaan moesten. Nou ja, waaronder dus tent en matrassen. Is net helemaal slagen. Nou ja, online koers nog wel bestellen gelukkig. Dus we halen dus wel even testen in. We gaan op naar huis. Ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je en zet een blauw toenkom heen. En vergeet net de chill op de download van dit tablet als het vond. Op mijn vlog. Hey hoi! Nou, dat is op mijn vlog. Hey, hoi!